eindigt met je twee. Retour à Christ, c'est ça ma cambouébélé. Want de terugkomst van Christus zijn veel dingen. Amen. Amen. Gloire au Seigneur. Glorie tot de Heer. Évangéliste Pascaline. Evangelist Pascaline. En wij zullen ook applaudisseren, Heer. Alléluia. Amen, amen, amen. Amen, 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 amen. Il est le roi des rois, le Seigneur des seigneurs. Son nom c'est Jésus, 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 Jésus. Oh, il est le roi, il est le roi. Il est le roi. C'est Jésus, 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 Jésus. Oh, il est le roi, roi, roi des rois, le Seigneur des seigneurs. Son nom c'est Jésus, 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 Jésus. Oh, God voor jouw aanwezigheid hier te plaatsen. Dat ze compleet zijn. Met mijn gehele hart. God zegent zijn volk. Geliefde in de Heer. Vandaag is het hoe ze het ons hebben besproken. En ze laten ons zien Pasen is Christus. Ik wil dat we voor een kleine tijdje konden gaan bidden. Ik wou maar dat we 1 minuut zouden nemen om te bidden. Een moment waar wij blij mee zijn. Zijn andere geliefden die aan het lijden zijn. En gisteren zat ik achterin. En ik had een nieuws gekregen dat mij tot reperoe bracht. Ik zei, God, waarom? En God sprak tot mij over het thema waar we spreken over de hele maand. Over de terugkomst van Christus. Geliefde, Christus komt terug. Wat er hier op de wereld gebeurt, dat is heel erg. En die daarna van God zeiden van overal waar heiligen zijn, moeten gaan bidden. Dus ik wou gaan dat we gingen bidden voor de Misschien heb jij het nieuw gehoord. Misschien kent gij deze op dit moment is hij aan het voorbijgaan met allerlei strijd. Want zijn vrouw heeft de scheiding gevraagd. Vrouw heeft gedeclareerd. Begon te wenen met alle pijn in zijn hart. Geliefde, het is een vloeistelling. En hij vroeg aan de heilige zodat geliefde, sta op en dan zullen we bidden. Zeg 1 woord zodat we gaan werken. Zeg 1 woord zodat God het is geen goede vreugde voor ons. En als deze vrouw God werkt om deze vrouw te en op het moment waar wat gaat er weer deze man gaat God werken. Hij zegt waarom is het zo? Heiligen moeten gaan wenen voor mij. Gaan wenen voor mij. God is mogelijk aan de we bidden in Jezus. Mais bref, on a traversé. La citation est comme Jésus. On est capable de changer la citation. On est capable de Seigneur notre Dieu. On est capable de comprendre la matambo. Oh Jésus. Yondo sani sakabato kololangai. Zame souviens-toi. Pendant mon bout na yo même pendant la âme oh liko kote na royaume na yo. Zame kuja na mama susi. Kuja na mama susi ya we. Zame on est capable de kosala. On est capable de komonisama. Zame na mo na yo kola na bomoy. Na épreuve oyo Yesu. Zame to yebi to yozali zame.
Que ta volonté soit faite sur notre Dieu. Na kombo na Yesu Masia. Alléluia Jésus. We zitten in Jezus' naam, geliefde. Wij spreken over de terugkomst van Christus. Ik weet, God heeft iets goeds voor ons voorbereid. Geliefde, de Bijbel zegt ons altijd tot ons zeggen, de gemeente is waar de wijsheid ontvangt, waar je dag en dag altijd wat ontvangt. En toen ik naar deze thema luisterde, geliefde, ik zeg, God zegen onze visionair. Want op deze tijd, gemeente, op de laatste tijd, het is een voedsel dat voor gegeven tijd is, dat de gemeente nodig heeft. Ze spreken ons van alles, geliefde, in de Heer. Maar het is van belang dat wij weten, als jij en ik gewend zijn om hier te komen, het is omdat wij verwachten de komst van Jezus. Wij verwachten de komst van Jezus. Willen of niet, Jezus Messia keert terug. Weigeren of niet weigeren, Jezus Messia krijgt terug. Geliefde, de gemeente heeft een belofte. En de gemeente verwacht de komst van Jezus. Zoals hoe hij terugkeert. En zoals hij terug zou komen. En hij spreekt over Johannes 14. Je hart moet niet in twee geloof in God en in mij. Huisbezwaarders zijn er vele plaatsen. Ik ga daar de plaats voor die voorbereiden. Want waar ik zal zijn, zullen jullie ook zijn. En ik zal terugkomen. En ik zal jullie nemen. Geliefde in de Heer. Jezus Christus komt zo snel. Het is een voedsel voor de geheime tijd. Ik moet het dag en dag horen. We hebben de gemeente voor de voorbereiding. Ieder christen heeft de gemeente als voorbereiding. Gemeente is een ziekenhuis. Iedere persoon komt met zijn problemen en zijn ziekte. En de specialisten de problemen is zelf Jezus. Hij is de gemene die schoonmaker. Hij neemt de vrouw. De vrouw zonder vlek. En elke dag brengt Christus ons tot de voorbereiding. Halleluja. We gaan lezen het woord Gods. We lezen het woord Gods in Matthäus 24. We beginnen bij 32 tot en met 44. We gaan zeker de geschrifte Bijbels nemen, geliefde, heb geduld. Matthieu chapitre 32. 24. Matthieu chapitre 24. À partir de verset 32 jusqu'à 44. Oui. Amen. Instruisez-vous par une comparaison tirée du figuier. Dès que ses branches deviennent tendres et que le feu pousse, vous savez que l'été est proche. De même, quand vous verrez toutes ces choses, sachez que le Fils de l'homme est proche, à la porte. Je vous le dis en vérité, cette génération ne passera point. Que tout cela n'arrive. Le ciel et la terre passeront, mais mes paroles ne passeront point. Pour ce qui est du jour et de l'heure, personne ne le sait. Ni les anges des cieux, ni le Fils, mais le Père seul. Ce qui arriva du temps de Noé arrivera de même à l'avènement du Fils de l'homme. Car tous les jours qui précédèrent le déluge, les hommes mangeaient et buvaient
se marier et marier leurs enfants, jusqu'au jour où Noé entra dans l'arche. Et ils ne se doutèrent de rien, jusqu'à ce que le déluge vienne et les emporte tous. Il en sera de même à l'avènement du Fils de l'homme. Alors, de deux hommes qui seront dans le champ, l'un sera pris et l'autre laissé. De deux femmes qui monteront la meule, l'une sera prise et l'autre laissée. Veillez donc, puisque vous ne savez pas